Twee partijen, voor 2 uur heb ik zijn in 20 jaar gearworking aan de kant gescoot. En wij winnen nog niet eens aan de inhoud daar. En wij winnen een inhoudelijke partij. Wij willen het hebben over de koers van Friesland. Daar staan wij ook voor. En nou, dat gesprek had net plakvoen. Wij kwamen erin van toen achter dat de partijen om ons heen gaan. Dat we net met ons communiceert. Er waren geen conclusies in dat tweede gesprek lutsen. Van uw kant liggen er geen blokkades. Dat hebben we ik nog een keer zijn. En ja, dan is dat natuurlijk heel onverwacht dat er zo'n move uithellen wordt. Ja, en dat is een zware teleurstelling. We hebben het bezocht en het is net slaggend. We zijn op de tandem Delwest en de PvdA sprong er net op. Nee, wat is hier nou eigenlijk het probleem? Inhoudelijk, hè? Die 20 miljoen die het in bezuinigen willen bijvoorbeeld om opzenden. Of gewoon het aantal deputeren wat er zijn is. Want de Fries zei dat we geen blokkade. Nee, ze zei terug dat we geen blokkades, maar dat we wel pinepunten zonder concessies. Dus het wie de inhoud allereerst, de belasting. Het CDA wil de belasting omleeg, de PvdA gewoon net. Het wie om oren inhoudelijke punten. Het wie om het proces. De PvdA zei eerst net de pinepunten. Dat komt wel. En de informateur zei nee, eerst de pinepunten. Want oors weet ik net wat ik aan iedereen ha. Het wie de omvang van het college. De PvdA wil graag naar je size debuteren. Het CDA zei van ja, er zijn wel degelijk zaken. De PvdA die wil net scoren. Die wil het beleid van de ouderen en hier terug litten. En het aantal deputeren wie ik een discussiepunt. Hij zei dat dan oors interpreteert als Jim. Want Joost zei we binnen elke net die zo'n inhoud tak aan. Ja, dat heeft zij oors deelzet. Geen verslag hier toen concludeert naar dat peteer. Want dat is op dat stuit net mij die. Wie net zei dat ze definitief uitlijnen. Maar op dat stuit waren ze even aan de zijkant zetten. En dan zei nou, ik praat nog maar door en verder. En dat gang verrassend goed en vlug. Hoe kan het wezen dat de Rugse VVD en de linkse SP haar fine kennen in een coalitieakkoord? Jo woonde er net volop in al. Jo zei van dat zul je haast wel in het akkoord. Ja, dat is, ik zei, dat herhaal ik nog. Ik bedoel, wij gaan repeteren hoor. Daar ben we knap uitgekomen. En ik denk dat we dat gewoon in het coalitieonderhandelingsproces bevestigen. Dat weet ik wel zeker. En er komt een knap coalitie. We gaan ervan uit dat het kans verslagen heeft en we gaan ons uiterste best doen om het ook te laten slagen.